een 3 kwartier geleden ook al. En normaal gesproken zetten we nooit de camera uit en er nog een keer opnieuw te beginnen. Maar soms, en dat leed dan weer vooral aan mij, soms wint de nieuwsgierigheid het van onze ongeschreven regel. Ja, dit is... De hek zit tegen de boom aangeschroefd. En we gaan opnieuw een keer aanbellen bij Hans en Kobi. Twan, die woont hier niet meer. Ik weet nou alles al van die mensen. We zijn alleen nog niet binnen geweest. Twan, die woont hier niet meer. Die woont op zichzelf ergens. Nico, die woont hier nog wel. Die slaapt daarboven. En Kobi stond net onder de douche. En als het goed is, maakt Kobi nou ook zelf de deur open. Want het schijnt dat ze echt het creatieve brein is. Hey! Goedemorgen. Maar dat was niet de afspraak. Ik zal ze roken. Of wil ik niet verder komen? Ja, ik vind het prima. Kom maar verder. Ja, is ze onder de douche uit, Hans? Ja, ja. Ja? Kom maar. Zo, af en toe moesten ze zich als onderweg ook een keer opnieuw uitvinden. Hè? Dus voor ons is dit ook een experiment. Nou. Goeie. Oh, ja, oh. Ja, daarom zeg ik al van... ja, er is wel meer te zien achter deze moren. En dan heb Kobi jou gaan. Ik hoor wat gerammel. Ja. Hey, Kobi! Goedemorgen. Hallo! Hallo, Bas. Ja, Van Ongerweeg, de Ja, televisieman. ja. Wat een poes. En wij doen dit eigenlijk nooit, Kobi. Dat Wat? we nog een keer Ik ga geen opnieuw kleier terugkomen. aan. Ja, dat was dan ook misschien wel een leuke En primeur ik heb geweest in me dit gelijk programma. maar aangedaan en we hebben vandaag heel groot viers. Heb je groot viers? Ja, we hebben heel groot viers. Wat wordt er gevierd? De mens is 40 jaar bij Dennis in Serum. En hebben we een hele fijne grote viers om vanavond, een receptie. En... Dus dat vind ik toch wel heel wat bijzonders. Hans, proficiat. Ja, dank u wel. 40 jaar bij dezelfde baas. Ja, 40 jaar bij dezelfde baas. En wordt dat ook de eerste baas? Ja. Ik wou net zeggen, want zo al best ik toch dan niet. Nee, ik ben gelijk vanaf de LTS door begonnen bij werken. Ja, nou, dat is nou 40 jaar geleden. Is dat dan zo'n goede baas of best ik zo'n goede werknemer? Dat is een goede baas. En ze hadden het al 40 jaar met die goed Hans. Ja, toevallig heeft de Vurger de Limburg Export Award gewonnen. Dat zien wij. Oh, oké. Ja. Dennissen, zei ze. Ja. Ja. Daar Dus dat was ook goed viers. Ja, toen? en nou in oktober wordt dat weer uitgereikt en dan wordt dat bij ons op de zaak gedaan. Dan moeten wij dat En wat duurt ze door? Ik zit op een werkvoorbereiding. Oké. Ja. Maar, En vanaf weer met nog drie altijd man. leuk? Ja. Ik ga nog altijd met plezier naar mijn werk doen. Ik heb wisselend werk, dus ja. Bevalt heel goed. Er is nog gewoon een mens op dat Ja. bedrijf. Hè? En een mens. En geen nummer. Ja. Ja, Nee. echt. Gewoon, het gaat over voor mensen. De baas. Wat leuk. Ja, vind Ja. ik echt. En deze schreef zich ook Dennissen. Oh nee. Nee? Nee. Dat is alleen de naam van het bedrijf, maar... Ja, die hebben het bedrijf overgenomen. Een aantal jaar geleden. Oké. Allemaal filmen. Ja, wat is die Ja, creatieve fiemel, Ja. Kobi? Ja, wat doen wij? Verzamelen, dat zussen wel. Nee, zus. Verzamelen, ja, het ganse huis, het is gewoon een gezellige bende. Ik kan niks weggooien. Ik maak van waardeloze materialen, kan ik nog van alles maken. Want ja, hey, bijvoorbeeld in deze kast, daar heb ik ook opgepimpt. Daar Weet je wat ik leuk vind, Kobi? daar heb ik een Die parfum, kleine kroonluchtertjes. daar heb ik een parfumwinkel in gemaakt. En nou staat er al van schrijven voor de kerst, want ik maak wat kerstbumpjes voor mensen die dat leuk vinden. Dus ik maak miniaturen, School 1 op 12. En ik heb hoezen en heksen, torens en eigenlijk, ik gooi van fantasie en van gekke dingen. Ik vind het, ik moet zeggen, dit is de leukste parfumwinkel die ik ooit gezien heb, Kobi. Ja, dat is ook niet zo duur, denk ik, die parfum die erin staat. Maar wel Dat is een... gewoon allemaal gemaakt van kapotte kettingen. Van krallen, glaskralen. Heb je dat altijd al gehad? Dat ze zo zoets te knutselen, ook als klein meisje al? Ja, onze pap die zaagde mij vroeger al een plank. En dan waren we bijvoorbeeld ergens geweest, naar de Efteling of naar de dierentuin. En dan maakte ik dat nog in het klein. Dus toen was ik al gek op iets realistisch, iets wat echt is,
in het klein nou, maar zeg maar een schoondoos, een kijkdoos maken. Maar Wie ja, doet dat nog? Een kijkdoos maken? ja, ik denk niet veel mensen, maar ik doe het nog steeds en ik weer 60 jaar volgend jaar. En ja, ik denk dat ik ja, nou pas eigenlijk mijn ding gevonden heb van, wow, Kobi, toen moest echt gaan door met die hobby. En ja, in de veranda is nog veel meer te zien hoe we eigenlijk... Lot kieken. Ja, je mag gewoon overal Op de blote vuut. En Ja, kijk dat ook, wel, nee, ja. hij zien allemaal opstapjes. Opstapjes. Dus het, oh, nou, Maar dit is ook wel dit heel is erg onze leuk. jongste zoon, dit komt ook goed te douchen, ja? Ik stok straks boven de koppen te Ja, gaan. dat hè? was Ja, het toen wel. zoet hij horen een stuk minder netjes. Zo is die Hollandse middelen, ja. Hoi, hoi. Dus hij... Het leek wel een soort van Engels. Dit leek wel de keuken van een poppenhoes. Maar dan op ware grootte. Met dat behang zo. Ik doe dat zo schoon aan. Ja, dit ben ik. Onderweg. Wij kijken zo vaak naar onderweg, hè. Vind ik altijd zo leuk wat mensen gewoon, wat er achter een deur gebeurt. Maar dan vroeg ik me Ja. af. Heb ze dan nooit met de gedachte gestoeid van die komen hier nog een keer? Nee, dat hebben wel de mensen die hier komen. Die zeggen dat wel. Is onderweg nog niet de zee geweest? Want er hangt nog een heks in de boer, maar... Ja, die is geland. Die moet je denk ik koffie komen drinken, denk ze niet? Nou, die zuid volgens mij van geen meter, want Die anders was dan hij ze gek den boer wel... Die was gaat verduscheld en kijk wat nou bijvoorbeeld, hoe we nou een film is, dat is gewoon mijn trots. God, ik zal ik de lampjes aanmaken. Of Ja, die trots moeten we wel even in de spotlights zetten. mijn vader, dan, hè? die was ook heel creatief. Wie is die man? Dat is mijn vader. Dat is mijn vader. En dit kamertje wat je ziet, dat is ja, heb ik ja, zijn klokkenkamertje waar hij altijd de klokken die repareren, heb ik gewoon nagemaakt zo eind op 12. Mijn vader was, ja, die maakte ook, die kost alles maken. Ik loop even snel want ik En ken... bijvoorbeeld dat- hij ik bij ken- Oh, dat is pap. dat is mijn vader. Oh, ja. ja. En ja, die heeft heel veel spullen, hij die ook. En die ook niks dus verzamelen. Maar ik maak nou van zijn spullen die hij achter heeft gelaten, maak ik allemaal miniaturen. Wie hij bijvoorbeeld op dit dingen, dat is ook weer van een klok. Dit zijn ledjes van een klok. Klokken Ja. van pap. Ja, Die van hem waren. En ja, allemaal hout, ledjes, knummeltjes. En ik maak er allemaal wat van. Hey, Ratatouille is wel exemplarisch voor die Dit van is- alles gaat. Ja, dit is ratatouille. Ik moet een andere ratten. Familie rat heb ik erin gemaakt. Dus dit is een bakken. Dit is de tang en poetsen. Opa is een vis in zijn aquarium. Zo. Allemaal fantasie. Maar bij Och, wat leuk. Kijk, ja inderdaad. Opa is een maar vis hij in zijn bijvoorbeeld bij eigen onze kwap zien dingen. Er hangt zijn stofjas over de stoel. Daar. En de sigaretten heb ik nog gemaakt. Dus dat is ook echt van zijn stofjas, de binnentas. Heb ik nog, ja, zo hong dat bij onze papa ook over de stoel. En de brasso, het potje, hoe we alle klokken met poetsten. Ja. Je kunt het niet zo gek bedenken. Bijvoorbeeld daarachter nou het nieuwe project, een kerk. Ik hoef niet helemaal in beeld. Ja, maar ja, het is die ding, Kobi. Dus dan Ja. moeten we dit ook af en toe in beeld brengen. Anders Ja. leren de mensen dit nog niet kennen. Hij staan ook cadeautjes voor Hans. God, ja, ik kan de lampjes wel... Wat van de kerk? Ja, een kerk... Is er al licht in de kerk? Een kerk met een knipbroek heb ik even gemaakt. Het laatste avondmaal heb ik gemaakt, want ik heb hier een bordje geschreven. Onze lieve Heer heeft vreemde kostgangers, dus ik heb hier allemaal dieren in gemaakt. Die zien hij gewoon aan het eten. En de giraf, die is jeurig, want die heeft de borden opgestapeld. Anders kan hij niet bij de taart. Het is een beetje Jeroen Bos-achtig. Zeg Ja. ik dat iets? Jeroen Bos. Ja, schilder. Daar had je ook duk van die rare tafereelen, rare kostgangers in zijn werk. Nee, dat heb ik niet gehoord. Maar is dit dan een bestemming eigenlijk voor de kerk? Maria is nog wel aanwezig. Ja. Maria heeft een ierplaatsje. Ja. Ja, en hij in de taartenwinkel. Daar heb ik allemaal taartjes gemaakt van knuip en van dub. Nee, zo... ja, en dan zo in één keer heb ik een winkelke. Daar is er wel eens iets weg.
In de zin van, als mensen iets willen, die vinden het Jawel. zo mooi. Ja, want ik maak bijvoorbeeld voor mensen die hoe immers overleden is. Bijvoorbeeld een stolpje met allemaal spulletjes van degene die overleden is of zo. En dan maak ik dat in het miniatuur. Of een broedskleid van immers heb ik een truc gemaakt. Die dochter ging trouwen en die moeder was best wel ziek. En toen vroeg hij of ik een broedskleid van de dochter in miniatuur nou wil maken. Hebben we een stolpje gedaan. Wat spulletjes erbij van een hobby. Die heel van sprookjes. Nou, en dan mensen gewoon altijd met een heel blij gevoel in huis. Hè, Hans? Wie mooi is dat Ja, als ze echt. mensen vreugde kan brengen. Ja. In tijden van verdriet. Ja. Wie groeit het best op die vrouwke, Hans? Ik ben daar heel trots op. Ja, ik vind het echt geweldig. Ja, een geweldige hobby. En die heeft er heel veel inspiratie, maar dat geldt voor ons allemaal trouwens. Ik ben ook heel blij met dit. Want als ik het niet kan, dan duist toe het mij zagen. En dan, Ik doe eigenlijk het rauwe werk en Kobi uit de herwerking. zo. En dan hebben we nog eens biers en allemaal boeten. Cavia's en parkieten en geiten. En olielampjes. Ja, die hebben we ook verzameld. Ja, En dan hang ik die allemaal bijen op. En ik schilderd. De giraf, die heb ik geschilderd. Hey, de isvogel. Maar alles raakte hij vol, hè, Bas. Dus, Ja, dus we konden er een stuk aan bouwen. serieus? Ja, we zitten een hele overkapping dicht een extra ruimte te creëren. Ja, maar weet je wat het is? De nacht van het dorp is zoals van gehuurd. Dat is 3 jaar geleden geweest in Heljedorp. De De nacht nacht van het dorp. Nee, vertel. Dat is nou weer 26 oktober. Ja. Als ik me niet vergis, hè. Ja. Ja, en toen hebben ze mij gevraagd om mij de deur eens open te zetten van... Kobi wil ze met doen. Ja, en dat hebben we gedaan. Of Hans zei van, doe maar eens met. Ik gooi dat eigenlijk niet. En toen hebben we dat gedaan. En vanaf die tijd ja, is er gewoon Maar wie heel mooi- veel gebeurd. Wie mooi is het, Kobi, als je dit kent delen met mensen? Dat is prachtig. Ja, toch? Ik wel. Ik vind het heel schoon. Ja, het is alleen heel schoon allemaal. Ja, dat is ook prachtig. En zeker, ja, het is een voldoening Ja. van die hobby, denk ik. En dat is heel belangrijk. Ja. En als ze dus soms met mensen komen die enthousiast zijn, Kobi het over kan vertellen. Ja, dat is gewoon mooi om te zien. Ik vind het geweldig.